Daar waren echt kinderen ontroerd, wat ik heel bijzonder vond. Die echt zeiden, ik vind het zo mooi. Ik vind het heel verdrietig, maar ook heel mooi. Dus dat ze dan, blijkt daaruit wel dat ze zich kunnen inleven in de gevoelens ook van de personages. Dat weer de reactie van de band die deze week bij de try-outs winnen van de jeugdopera Benno. Een voorstelling waarbij de band uitnoegen worden in de wonderwereld van de Boaienbissen. Benno is een co-productie van Pier 21, Casco en Maanlanders en speelt het hele squal hier. Meidje bijnenvaststellingen, verschillende vaststellingen, echt van Woeksen. Maar dus bijnenvaststellingen hebben we eerst de kanoet maken. En de kanoet is door de flyway, dat gaat door de vogeltjes in ons watergebied. Daarna hebben wij een vaststelling maken over de vismigratie. En dat is dus de onderwetterwereld. En nu zijn we bij Benno terug te komen en dat is het bodemleven. Waarom nam ik jou naar het mensenhol? Was ik ook niet jouw broer? Joet weer in Damwoord de première van Benno. Mona en Taco binnen de 2 haardrolspelers van de voorstelling en mochten in Damwoord de hele week hatarrieden op dit moment. De rol Mona wordt spelen door operasjongeres en actrice Elea Bekkers. Een oud studiegenootje en collega van de componist Annemaartje Lemerijs. En zij had mij gevraagd om een auditie te komen doen voor deze opera. Het is heel lang geleden geweest dat ik een opera van haar speelde, dus we wilden graag weer samenwerken. En zij dacht ook dat ik een geschikt persoon was. De jeugdopera zal de komende tijd nog een soort squallen beziekje. De reacties van de band binnen ontnota vrij positief. Nou, heel veel kinderen hebben nog nooit een opera gezien, dus het verhaal is bijna helemaal gezongen met een marimba-muziek erbij. Dus dat is al iets wat de kinderen echt verwondert, zie je. En vervolgens worden ze helemaal gegrepen in een verhaal over een broer en zus met een lastige thuissituatie. En dat wordt weer op een hele mooie manier gekoppeld aan de bodemdierenwereld. Dus in het beste geval krijgen de kinderen dat allemaal mee. Maar je voelt dat sowieso sommige kinderen ook gewoon kunnen meegenomen worden. Alleen door de muziek of juist door dat bodemleven of juist door dat verhaal van die broer en zus. Dus dat gebeurt best op veel niveaus dat je ziet dat kinderen aanhaken op het verhaal. Waar is de dood? Ik ben heel erg tevreden. Ik had een fijne focus. Het publiek was super relaxed. Ook de kinderen gingen helemaal mee. En ook een paar volwassenen, denk ik, hadden toch meer ervaring dan ze hadden verwacht. Dat zag ik.